keuring van Stal de Kaardiek. Prachtige terrein. We hebben er prachtig weer bij. Het is niet koud. En we gaan vanmorgen een 29-tal paarden keuren, waarvan 4 veulens. En ik wens iedereen een veel kijkplezier en een fijne keuring toe. So now I have to do it in English. For the people who don't speak Dutch, we are here on the location from Kadik, a beautiful location, and we have beautiful weather. It's not hot, it is fine. So we start again.
Dan valt hier de uitslag. Heeft veel front, een goede halsstand. Schouder ligt er goed in. Het neusje is wat hoger als het schoft. En iets afhellend. In stap zou het vulletje wat meer ruimte. En ook, ja, het was wat druk allemaal. Hij is ook wat zenuwachtig. Hij zou iets meer ruimte moeten maken in de stap. En in draf zien we graag dat hij iets meer gaat zien. Now for the people in English is long enough but a little bit sloping. In walk he needs a little bit more room, and in trot she can go more uphill. She has a third premie. Uitslag van 2. Een veulen met een... het geluid komt weer. Het geluid is nu weer aan. Uitslag van nummer 2. Een veulen met een edelhoofd. Heeft een verticale hals die ook voldoende lengte heeft. Een goede schouderligging. Ook bij het middenstuk ietsje sterker willen zien. De stap was voldoende ruim en had ook voldoende kracht. In draf zouden we toch ook graag dit veulen iets meer op het achterbeen komen. Hij moest wat meer gaan zitten en het voorbeen iets meer uitleggen. Maar al met al, vanwege het goede ras en de goede stap, krijgt het veulen een tweede premie. And now in English, is a foal with a good racial type, beautiful head, a long neck, upstanding neck, good shoulder, the upper line could a little bit stronger. The walk was room and powerful. In trot she could a little bit more uphill and the hind legs more under the body. Overall she had, because her good racial type, a second premie.
Ja, wat doen we? Nee, ja, nee, dat is niet. Voorbij, de hand graag. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd mocht zijn, heeft een voldoende halslengte die ook iets onderhals, een goede schouderligging. In de bovenlijn zouden we hem iets sterker willen zien, vooral kruis-lende aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. De stand van het voorbeen zou correcter mogen zijn. Hij is nogal wat toontredend. Het paard is ook iets sabelbenig. In stap is hij wat overactief. In draf heeft hij een... now in English, the head could a little bit nobler. The tense of the front legs is very tuning in. In walk, she is a little bit overactive. And in trot, she could a little bit more uphill. And the hind legs is good under the body, but the front legs needs more roomy. So overall, we take her in the stud book today. En dan
Dan hebben we hulpboekmerries terug. Eentje terug. Dat is nummer 4. Nummer 4 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Ook wat meer neklengte kunnen hebben. De ontwikkeling is ietsje gerekt in het middenstuk. Ook heel strak op zijn lendenpartij. Het kruis is ietsje recht, maar wel lang. Het paard heeft ook een lang voorbeen. Heeft hard en droog beenwerk. Is wel wat sabelbenig. Het paard kan goed stappen. Heeft een ruime stap en stapt makkelijk door het lichaam. In draf gaat het paard opwaarts draven, heeft hij veel ruimte, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Bewegingen. So now in English, the head could a little bit nobler, the pool of the neck is a little bit short, the neck is also a little bit short and coming out a little bit deep out of the chest. The upper line is straight and also the loins croup connection is straight. The walk was very roomy and powerful, and in trot she is uphill and a good using of the hind leg. So overall, because the good movements, we take her in the studbook star with the
Dan de uitslag van nummer 5. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende neklengte. De hals zou iets meer lengte kunnen hebben. Is ook ietsje zwaar. Mist hij hier en daar wat tact. Zou je wat meer tact in zijn stap kunnen hebben. Ook iets meer ruimte. In draf voor een neerwaarts gebouwd paard. Draaft hij neerwaarts natuurlijk. Dat zou niet anders kunnen. Maar hij heeft voldoende buiging in zijn achterbeen. En zet het voorbeen ook goed weg. Een goede draf. Paard wordt vandaag opgenomen in het... And now in English, the head is noble, the neck could a little bit longer and is a little bit heavy. The back is a little bit weak, a little bit more hardness in. The walk could a little bit more regular. In trot, because she's downhill but the suspension was good and the roomie was good, so overall we take her in the stud book.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 10. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer halslengte zou kunnen hebben. Het paard heeft een goede schouderligging. De rug is voldoende sterk. Aansluiting kruis-lendenen zou iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het achterbeen is nogal sabelbenig. En ook de stand van het voorbeen zou iets correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou iets meer door het lichaam kunnen stappen. In draf heeft hij een goed achterbeengebruik, maar zou je iets opwaartser mogen draven. Al met al wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. So now in English, the head could a little bit hot. Upper line is good. The connection group loins could a little bit stronger. And the group is a little bit short and also sloping. The walk could a little bit, the hind legs are very sickle hot. The walk could a little bit roomier and also more through the body. In trot, she could a little bit more uphill and the hind legs a little bit more under the body. So overall, we take her in the stud book today. Walter staat Richard achterop zit. We zijn eruit. We beginnen met nummer 9. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer willen zien. Het schouder is ietsje steil. De rug is voldoende sterk. Het kruisje zou iets meer lengte kunnen hebben en is nogal hellend. Het achterbeen is nogal zabelbenig. Is wel droog en hard. De stap was ruim en krachtig. Ruim zou iets door het lichaam kunnen stappen. In draf is hij voldoende opwaarts en heeft hij ook voldoende buiging. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, ook een zware hals heeft, wat iets diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het voorbeen zou lengte kunnen hebben. De stap van dit paard was ruim en actief, goed door het lichaam, ruim stappend. De draf had hij veel buiging, zou hij iets meer opwaarts kunnen draven. Maar vanwege een hele goede stap wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Dan krijgen we nummer 6. Laatst is, schouder is misschien ietsje steil. Een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte kunnen hebben, maar ja goed, er is altijd wat. Het paard is in stap voldoende ruim, ook voldoende actief. In draf zou je toch nog iets opwaartser mogen draven en ook iets meer zweefmoment mogen hebben. Het achterbeen zou iets meer onder het lichaam mogen komen. Maar al met al vinden wij dit een zeer rassig paard. Wordt opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. So now I have to do it in English. We start with number 9. We have 3 horses back for premie. 9 could a little bit nobler in the head,
The neck is good, a little bit more length in the neck. The upper line is good. The croup is sloping and a little bit short. The hind legs are very sickle hocked. The walk was roomy enough and also good through the body. In trot, she could a little bit more uphill and hind legs more under the body. Number 8 is a little bit built downhill. Good upper line. The croup is good, long and good shaped. The walk was roomy and active, good through the body, very good walk. The trot, good bending in the hocks, good a little bit more uphill. So overall we take that horse in the stud book, Star, with the second premie. And then number 6, a horse with very good racial type, good noble head, long neck, good standing of the neck. The upper line was strong and the walk strong, good quality of the legs. The walk was roomy enough and could a little bit more through the body, and trot she could a little bit more uphill and the hind legs more under the body and more suspension. But overall we take it in the stud book, Star, with a second premie. And number 9 was taken in the stud book with a third premie.
zadel op. Drijken en we gaan het zadel. Want jongen, ik kom hier de hand weer zo sterk.
Uit de borst. De rug is voldoende sterk. Kruislendenen zou sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Is wel goed van ligging. Paard is wat onderstandig. Is wel hard en droog in de benen. Maar is nogal wat sabelbeen. Lichaamsgebruik. In draf was het paard wat neerwaarts. En zou het achterbeen, de schenkel, in ieder geval boek. Number 15 is a little bit built downhill. The neck is a little bit short and heavy. The back could a little bit stronger. Especially the croup loins connection could a little bit stronger. The croup is a little bit short, good shaped. The walk was short and could a little bit more regular and more through the body. In trot, she needs a little bit more rappel in the hind leg. Overall, we take her in the stud book today. Dan volgt hier de uitslag. 4 paarden terug. We beginnen met nummer 11. Het paardsluiting zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is ook iets sabelbenig. In de stap is hij voldoende ruim. Ze mogen draven. Al met al, vanwege zijn goede bewegingen, krijgt dit paard een derde premie vandaag. Dan krijgen we nummer 13. Ook een paard wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Wat meer. De rug is sterk. En ook het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. De stap was voldoende ruim, maar zou iets meer door zijn lichaam mogen stappen. In draf zou het paard opwaarts moeten draven en ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Het paard wordt vandaag ook
Nummer 14 was ook de reden dat we de paarden wat langer hebben laten stappen als normaal, want we hadden wat twijfels over de stap. Het paard heeft een edel hoofd, heeft een lange hals, die heeft een goede schouderligging, ook een bovenlijn die in de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Dus beenstanden zijn correct. In stap mist hij dan toch de lengte en zou hij ook iets meer door het lichaam kunnen stappen. In draf had hij veel buiging in zijn achterbeen, heeft ook voldoende balans, maar zou ook het voorbeen iets meer moeten uitleggen. Maar vanwege zijn stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan hebben we nummer 12. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Ook een sterke bovenlijn. Ook een kruis wat voldoende van lengte is, ook goed van ligging. Is licht zabelbenig. Paard zou iets meer jeugduitstraling kunnen hebben, maar een paard wat ruim stapt, ook goed door het lichaam stapt, ook veel kracht daarin. In de draf was hij heel opwaarts, had hij veel balans, ook een goed zweefmoment. Voorbeen werd goed uitgelegd. Dit paard wordt vandaag opgenomen. So now I do it in English. 4 horses back from this group. We started with number 11. The head got a little bit nobler, it got a little bit more built uphill. The back is strong enough. The croup loins connection got a little bit stronger. The croup is long enough and good shaped. The walk was roomy and got a little bit more to the body. In trot he had a lot of bending in the hocks, got a little bit more uphill. Number 13. Also, the head got a little bit nobler. The croup is a little bit short. The walk got a little bit more. The roomy is good enough. Got a little bit more through the body. And trot, he needs more uphill and the hind legs more under the body. Number 11, a noble head, a long neck, good upstanding neck. The back got a little bit stronger. And the croup is long enough and good croup. The quality of the legs was good. The walk, good more length, more through the body. And in trot, he was uphill, good a lot of suspensions and a lot of balance. But the front legs needs more coming out of the chest. And the 12, the head got a little bit nobler. A long neck, very long neck, good upstanding neck, got a little bit more youth. Oh. The walk and trot was very good. So we give her a star as a first premie.
sneller op.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 20. Een paard met een voldoende edel hoofd. De hals is voldoende voor de lengte, ook ietsje zwaar en komt ietsje diep uit de borst. Schouder is een beetje steil. Hij zou voor een 3-jarig paard sterker in zijn rug moeten zijn. Vooral de kruis-lenden aansluiting zou sterker moeten zijn. Het kruis heeft wel voldoende lengte, maar is erg hellend. Het voorbeen zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Het achterbeen is goed gesteld, maar zou iets meer harder kunnen zijn. En ook heeft hij wat een grof reebeen. Het paard zou in stap, heeft hij voldoende ruimte, is hij ook voldoende actief. In draf, dan blijft hij wat neerwaarts. En dan zou je ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. All right. So I have to do it in English. The horse has a noble head. The neck is long, a little bit heavy. The back is a little bit weak, especially the croup loins connection is weak. The croup is long enough but very sloping. The legs are front legs are a little bit short. The hind legs needs more quality, more hardness in. And in walk she was roomy enough but could a little bit more through the body. In trot she was downhill and needs the hind legs more under the body. So overall we take her in the stud book. We zijn eruit. 4 paarden terug voor primering. We hebben nu nummer 18. Een paard met een edelhoofd. Ook een lange hals, iets onderhals die verticaal is gesteld. Schouder ligt er goed in. Rugje zou sterker mogen zijn voor een 3-jarig paard. En vooral de kruis-lenden aansluiting mag ietsje sterker zijn. Het kruis is wat hellend, voldoende veel lengte. Het paard heeft een iets recht achterbeen wat ook iets meer hardheid mag hebben. In de stap zou het paard wat meer ruimte mogen maken en ook iets meer door het lichaam stappen. De draf was voldoende opwaarts en had een goed achterbeengebruik in de draf. Vandaar dat hij ook een 3e premie krijgt vandaag. Nummer 19, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook een hals die ietsje zwaar is, ook iets diep uit de borst komt met wat onderhals. Een sterke bovenlijn.
Een kruis dat veel lengte heeft en ietsje hellend is. Het paard was redelijk zadelbenig. In stap is hij ruim en heeft hij ook voldoende lichaamsgebruik. In draf zou het paard wat opwaarts mogen draven en ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Vandaag wordt het paard opgenomen in het stamboek, ook met een derde premie. Nummer 17 is een paard ook wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat weinig neklengte. De hals is voldoende van lengte, ook goed geplaatst. Schouder is schuin. De rug zou ook voor een 3-jarig paard iets sterker mogen zijn. Het paard heeft een sterke bovenlijf of een sterke aansluiting kruislendenen. Kruis is lang, maar ook hellend. Het paard is ook zadelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou meer tact mogen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij veel balans en ook een goed achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 16, een paard met een edelhoofd, veel neklengte, ook een lange hals, goede halsstand. Het paard heeft een lang schouder, wat schuin is. Sterke bovenlijn is iets gerekt in het middenstuk. Een kruis wat goed van ligging is, ook goed van lengte is. De stap zou ietsje meer ruimte kunnen hebben, maar wel voldoende door het lichaam gestapt. Het paard heeft een draf met veel balans en is opwaarts met een goed ondertredend achterbeen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. So now I have to do it in English. We started with number 18, a horse with a noble head, the neck could a little bit longer, good shoulder is a little bit steep. The back for a 3-year-old horse has to be stronger, especially the croup loins connection. The croup is long. In walk, he needs more roomy in walk, and the trot is uphill with a good using of the hind leg, because the good trot he has a third premie. Number 19 is a horse got a little bit nobler in the head, long upstanding neck, good shoulder. The back is strong and also the croup is long. The hind legs are very sickle-hocked and the walk was roomy, good for the body. In trots he needs more uphill and more the hind legs under the body. Number 17, the head got a little bit nobler. The upper line was strong. The neck was vertical. The croup was long, sloping. The walk got a little bit more roomy and more through the body. In trot he was uphill, a lot of balance, but needs more the hind legs under the body. So all three are in the stud book with a third premie. Number 16 is a noble head and long neck, a good strong back. In the middle is a little bit long. The croup, good shape. The walk was good through the body, got a little bit more length in the walk. The trot was uphill and a lot of balance. With the hind legs got a little bit more under the body, but overall we think it's a stud book star with a second premie. We hebben nu een klein half uurtje pauze en dan gaan we weer verder met de laatste twee groepen.
Uitslag van nummer 21. Een paard met een edel hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange verticale hals. Schouder is ietsje steil. Zou in de bovenlijn misschien ietsje sterker mogen zijn. Het paard heeft een lang, iets hellend kruis. Het paard is voldoende hard in de benen. In de stap zouden we hem graag iets meer ruimte willen zien. En ook iets makkelijker door zijn lichaam kunnen stappen. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, maar hij zou iets meer moeten gaan zitten en iets meer lossigheid in zijn lichaam mogen hebben. Vandaag vanwege zijn bewegingen geen premie. So now in English, and a horse with a noble head, an upstanding neck, good long neck. The pull of the neck is a little bit short. The back is a little bit weak. The quality of the legs is average. The walk needs more roomy and also more through the body, and also in trot he needs more uphill and hind legs more under the body and more suppleness. So no premie today. Lijkt me dubbel, hè? Dat is wel makkelijk.
Ja.
Dan hier de uitslag van nummer 26. Een paard met een edelhoofd, heeft ook een lange hals die goed is geplaatst. De schouder is een klein beetje stijl, wel lang. De bovenbouw in de rug en kruislenden is hij goed aangesloten. Het kruis is ook goed van lengte en ook goed van ligging. Het paard heeft een beetje een recht achterbeen en zou daarin ook meer kwaliteit mogen hebben. Ook het voorbeen, het zou correcter gesteld mogen zijn. In stap is het paard kort lang en zou hij meer tact mogen hebben. In draf is het paard opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik, heeft hij ook voldoende zweefmoment, maar vanwege beenwerk en stap vandaag geen premie. Now in English, noble head, a long upstanding neck, good upper line. The croup is long, a little bit sloping. The quality of the legs could a little bit more hardness in, and especially the front legs needs more. Positive is a little bit tuning in. The walk was short long, and in trot he was uphill and a good using of the hind leg, but because the quality of the legs and the walk, she's no premie today.
4 jaar en oudere. Hallo, ja, hij doet het weer. 4 jaar en oudere stamboekmerries voor graadverhoging. We beginnen met nummer 23. Paard wat iets lang in zijn hoofd is, zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft zou ook iets met nek kunnen hebben. De hals komt ietsje zwaar en diep uit de borst. Heeft er wel een lange hals die ook verticaal is gesteld. Schouder ligt er goed in. De rug zou ietsje sterker mogen zijn voor een jong paard. Ook vooral de kruis-lendaansluiting. Kruis is lang genoeg. Is iets hellend. Paard is wat sabelbenig en ook iets week gecoat. De stap was voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam. In draf was het paard, zou iets opwaarts mogen draven. Achterbeen komt goed onder de massa. Vandaar ook de derde premie. Dan krijgen we nummer 25. Een paard wat ook iets lang in zijn hoofd is, wat een recht neusbeen heeft. Zou ook iets meer nek kunnen hebben. De hals is lang, iets horizontaal. Schuine schouder, ook een sterke bovenlijn, goed aangesloten. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou iets ruimer mogen stappen en ook iets makkelijker door het lichaam mogen stappen. In draf zagen we toch ook, misten we wat souplesse. Hij zou wat opwaartser mogen draven en het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Vandaar, vanwege zijn goede bouw en goed beenwerk, wordt hij vandaag ook een derde premie. Dan krijgen we nummer 22, een paard met een edelhoofd. Voldoende halslengte, ook voldoende neklengte. Heeft een schuinschouder, ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en goed van ligging. In het beenwerk zouden we graag iets meer kwaliteit willen zien. Maar het paard wat goed stapt, ruim stapt, goed door het lichaam stapt en in draf opwaarts is, ook een sterk achterbeen heeft. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Nummer 24. Paard wat ook iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Mist ook wat neklengte. Is ietsje zwaar in die hals. Komt ook wat diep uit de borst. Paard heeft een sterke bovenlijn. Goed aangesloten. Kruis is goed van ligging. Ook goed van lengte. Paard wat goed stapt. Makkelijk door het lichaam stapt. Maar het paard wat draaft. Wat opwaarts draaft. En het achterbeen heel goed onder het lichaam plaatst. Wordt vandaag ook ster met een tweede premie. So now I have to do it in English. We started with number 23. The horse got a little bit nobler in the head. The neck is long enough. And got a little bit length in the pool of the neck. The back got a little bit stronger. The croup is long enough. In walk, she got a little bit more length in the walk. In trot, she needs more uphill and hind legs a little bit more under the body. Also number 23, it got a little bit nobler in the head, a long neck. The back is a little bit weak. And the walk was a little bit short long and got a little bit more roomy. In trot, she was good uphill and they both became a third premie. Then we have number 24, a noble head, a long neck, good walk and a good trot. So she becomes star with the second premie. And number 24 is good, a little bit nobler in the head and a little bit heavy in the neck. Good upper line, strong upper line, good group, good quality of the legs. The walk was good through the body and good length. In trot she was uphill and a very good hind leg using under the body. So also star with the second premie.
Nummer 27. Een hengst met een edelhoofd, heeft een lange hals, die ook verticaal is gesteld. In de bovenlijn voor een jonge hengst zou je ietsje sterker mogen zijn. Kwaliteit in het beenwerk zouden we ook graag iets meer kwaliteit in zien. De stap zou iets meer ruimte moeten maken en ook iets makkelijker door het lichaam mogen stappen. Paard draaft met veel souplesse en heeft ook een voldoende achterbeengebruik. Is opwaarts, maar vanwege de stap en kwaliteit beenwerk geen ster vandaag. So now I have to do it in English. The horse has a noble head. It's a stallion. In conformation, he needs a little bit more strongness in his back. A little bit weak in the back. The quality of the legs could a little bit more hardness in. The walk was short and could a little bit more through the body. In trot, he was uphill and good using of the hind leg, but because the quality of the legs and the quality of the walk, no star today.
Nummer 28, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd heeft. Er is een lange hals die goed geplaatst is, ook een lang schouder, sterke bovenlijn. Kruis zou misschien iets meer lengte willen zien. Ook de kwaliteit in het beenwerk, hij mocht wat harder in zijn benen zijn, maar dat was voldoende. Hij is iets sabelbenig. De stap is ruim en ook makkelijk door het lichaam gestapt. In draf is het paard, heeft hij veel lossigheid over zich, veel zweefmoment. Vanwege ook zijn goede bewegingen en veel rastype wordt hij vandaag ster verklaard. English, a horse with a noble head, a long upstanding neck, good shoulder, long shoulder, good upper line. The croup is a little bit short. The quality in the legs got a little bit more hardness in. The walk was room and powerful, good through the body. In trot he's uphill and a good using of the hind leg and a lot of room in the front legs. So he became star today.
Dan de uitslag van nummer 29. Een paard met een edel hoofd. Heeft ook een verticale hals die ook voldoende lengte heeft. De schouder ligt er wel goed in. Hij zou in de bovenlijn, vooral de rug, sterker moeten zijn voor een jong paard. Heeft een kruis wat voldoende van lengte is, maar iets hellend. Voorbeellengte is goed. De kwaliteit in het achterbeen zou graag wat meer hardheid in willen zien. Het paard stapt met voldoende ruimte en heeft daar ook voldoende lichaamsgebruik bij. In draf heeft het paard, is hij wel opwaarts, maar wordt hij een beetje lang. Komt het achterbeen niet helemaal onder het lichaam en zou hij ook iets meer zweefmoment kunnen hebben. Vanwege beenwerk en draf wordt hij vandaag geen ster. Dit was het laatste paard voor vandaag. Ik wil graag iedereen bedanken voor de belangstelling. De familie, de voorbrengers in zijn totaliteit een compliment geven. Het zweepgebruik was prima in orde. Er werd niet meer geklapt met de zweep. En de paarden werden volledig in rust voorgebracht. Daar zijn we blij mee en dat was ook de bedoeling van dit jaar. Verder wens ik iedereen een wel thuis en bedankt voor uw belangstelling. So now in English, the last horse, he has a noble head, a long upstanding neck, good shoulder. The upper line is too weak for a young horse and the quality of the legs got a little bit more hardness in. The walk was roomy enough and good through the body. In trot he was uphill, but hind legs needs more on the body. That's the reason why he is not star today. So this was the last horse we have seen. The runners did a good job. There's no whip using anymore. No, it's the horses come in quietly in the arena, and that's the way we want. So thank you for looking to us, and see you the next time.